De nieuwe dramaserie De Uitvlecht is juist op het Noordelijk Filmfestival in Ljouwert in première gegaan. Mensen kunnen de film zien in deze bus, die in de film zelfs een belangrijke rol speelt. Onder je oor zit ik! Was to echt vjochtje van die vrijheid? Schreeuwer en regisseur Bart Kingma hoopt op een groot succes. Jitto Denise. Denise zit in Havo Fjouwer, is verliefd op Lionel. Lionel is een AMA, tegenwoordig heet dat een AMV, een alleenstaande minderjarige vluchteling. En hij had het loon uit. En dan komt Denise voor de vraag te stellen van ja, wat doe ik, accepteer ik dit of kom ik iets in opstaan? Denise wordt spelen door Nouria Sandman. Ze is ervan overtuigd dat de serie de jongeren bot onspreken zal. Dat het zoveel verschillende dingen heeft en daarnaast is het ook grappig en ook leuk. En zij krijgt ook ruzie met haar beste vriendin en ze is verliefd. En, dus ik denk dat het veel mensen aan zal spreken, ja. De Uitvlecht is net al in een spannende serie. Bart Kingma hoopt dat het verhaal de mensen echt aan nijtinken zet. Er zijn altijd jongeren die in opstand komen met de maatschappij. En even mij in opstand komen met de maatschappij. En eigenlijk is dat ook een beetje wat ik met deze serie ik wil een beetje ontketen wil van jongens, net te snel accepteren wat er om die heen gebeurt, maar kom maar eens gewoon in opstaan. En dat is altijd van alle tijden en actueel dus, ja. De Uitvlecht is van sneu 15 november te zien op Omroep Friesland.